zich zijn wij een groot voorstander van het gebruik van afgedankte materialen, zeg maar, en reststoffen. Maar het middel moet niet erger zijn dan de kwaal. En dat gaat over de stielslakken die het in een boeien verwerken binnen van onder oren de centrale as. In de Friese provinciale steden meidje GroenLinks, de PvdA en FNP hadden zorgen over hoe gevaarlijk stielslakken voor het milieu en zoenens binnen. Dit zijn nog de locaties waar het in grote hoeveelheden gebruikt is, maar het ligt overal in de provincie. Het ligt ook onder andere wegen. En wij hebben al eens eerder vragen gesteld. We zeggen, breng dat in beeld. Er is ook een statenbrede motie aangenomen. Maar breng nou eens in beeld van waar al die rommel ligt. En wat zijn de gevolgen daarvan? Want er wordt alleen beweerd dat het in grote hoeveelheden schadelijk is. Maar dat kan ik me gewoon niet voorstellen. In 2023 binnen de stielslakken op de Roem bij Zuideers in Dokkum Vothelle. Het orenpad dat op de centrale as leidt is Aldutsen. En dat moest echt wel, want nevens het rapport van Inspectie Leefomjouwing en Transport kan het skeerlijk wezen. Dat komt als die staalslakken met water in aanraking komt, dan wordt het water heel erg zuur. En dan gaan er schadelijke stoffen uitlogen naar de omgeving. De partijen hebben vragen gesteld en willen nu dat het provinciebestuur actie onderneemt. Nou, ik denk in ieder geval dat er funderingen moeten zijn zonder deze materialen. En ook dat we de plekken waar het in kleine hoeveelheden ligt, dat we die goed in beeld brengen. En ook kijken of we daar maatregelen moeten nemen. Want ook kleine hoeveelheden kunnen ons grondwater en ons oppervlaktewater verontreinigen. En dat is niet goed voor onze gezondheid en niet goed voor de natuur.